Het is de dag van de waarheid. Zeeuws-Vlaanderen gaat naar de stembus om te stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen. 95 stembureaus verspreid over heel de streek openden om 7:30 vanmorgen de deuren voor de 76.000 Zeeuws-Vlamingen die hun stem mogen uitbrengen. We gingen langs op verschillende stembureaus in de gemeente Hulst, Terneuzen en Sluis en spraken daar met verschillende mensen over deze verkiezingen. Een hele belangrijke dag voor Nederland in ieder geval. Ik ga altijd stemmen. Stemmen is heel belangrijk. Ik denk dat iedereen moet stemmen, zoveel mogelijk. Maar we spraken ook over de afgelopen periode, want hoe keken onze streekgenoten daarnaar? Soms met afgrijzen. Ik denk, zo komen we niet verder. Met elkaar kisten bissen, ruzie maken, schelden, elkaar dingen verwijten. Nee, dat lost niks op. Rommelig, vooral iedereen wees naar iedereen, maar er gebeurde te weinig. Het ruzie maken onderling draagt niet bij tot de stabiliteit. Nee. En we hebben echt wat op te lossen in Nederland. Dus ik hoop echt dat nu partijen gaan regeren die vooruit willen. Veel thema's komen voorbij tijdens de campagne van partijen. Maar welk van deze thema's zijn voor Zeeuws-Vlaamse stemmers nou belangrijk? Ik denk de kerncentrales, dat vind ik wel een ding. En verder de hypotheekrenteaftrek, kinderbijslag, dat soort zaken. Wonen en migratie, denk ik. Ik denk dat het woonprobleem hier natuurlijk ook aan de orde is. En migratie ook, misschien meer arbeidsmigratie. En daar moeten we gewoon goed over nadenken. Nou, eigenlijk ook wel landelijk, want Zeeuws-Vlaanderen moet het toch altijd vergeten. Voor mij is het belangrijk dat er een stukje stabiliteit in Nederland gaat ontstaan. Dus zeg maar partijen die echt vooruit willen, daar gaan we voorkeur naar uit. Nou, het terugbrengen van de migratie. Op welke partij mensen stemmen is vaak de belangrijkste vraag. Al is dat voor de een een hele makkelijke keuze en voor de ander juist een pijnpunt tot zelfs het allerlaatste moment. Vanochtend de stemwijzer ingevuld. En was dat ook een beetje wat u verwacht had? Anders dan andere jaren, maar ik denk ik ga me gewoon volgen wat eruit komt. Zo gauw ik mocht stemmen wist ik op wat voor partij en dat heb ik altijd al gedaan. Ik vond het wel ingewikkeld, ja. En ik was ook nog wel even aan het twijfelen, zelfs tot aan vanmorgen nog. Want los van waar ze voor staan, de partijen, ging het mij ook een klein beetje om van hoe ze zich gedroegen in de debatten. En vooral de fractieleiders. Dus aan de hand daarvan heb ik eigenlijk ook een beetje een keuze gemaakt. Wel er goed over na moeten denken van wat ik deze keer zou doen. Maar ik ben er wel uit de laatste week. Ik heb net op D66 gestemd. Want ik denk dat het ook belangrijk is, je kan wel goede ideeën hebben, maar je moet er toch in Nederland met elkaar uit zien te komen. In Filipijnen vonden we huidig Tweede Kamerlid Patrick van der Hoef. Hij bracht zijn stem uit in zijn eigen woonplaats en dat was toch een opluchting. Dat is de belangrijke taak die moet gebeuren. Dus ik heb hem uitgebracht en ik vind het heel fijn om te zien dat het zo druk is ook op het stembureau. Ik zie ook heel veel bekende mensen, omdat dit natuurlijk mijn eigen dorpje is, waar ik geboren en getogen ben. Maar heel fijn om te zien dat het lekker doorloopt hier. Van der Hoef gaat verschillende stembureaus langs om in gesprek te gaan met bureauvoorzitters en eens te peilen wat de opkomst zo is. Het is ook een beetje om mijn eigen dag wel een beetje te doden, want een beetje spanning zit er natuurlijk wel in. En vanavond dan kom ik met mijn campagneteam bij elkaar in een lokale horecagelegenheid. En dan gaan we vanavond onder het genot van een drankje en een bitterballetje de stemming afwachten. Een andere oude bekende treffen we in Overslag. Daar stemde Wiebe de Graaf, de oud-burgemeester van Axel. De partijkeuze was voor hem een eitje. Ja hoor, al jaren. Dus dat bleef gewoon constant. Elke verkiezing weer. En dan mag onze verslaggever Annemarie eraan geloven. Zij brengt haar stem uit bij het mobiele stembureau van de gemeente Terneuzen. Deze reist langs verschillende plaatsen en stond deze ochtend in onder andere Overslag en Spui. Ik krijg een potlood en een stemformulier. En dan ga ik natuurlijk het belangrijke bolletje invoeren. En dat mogen jullie niet zien. Hij staat erop. En dan gaat hij hier in de box. En dan heb ik mijn stem uitgebracht.